komend weekend druk, hè? Ja, 17, 18, 19 mei, dan heeft Marissa Fietsdorp hier zijn tent weer opgestaan op een nu nog leeg plein. Fietsdorp, vertel eens iets over de doelstellingen. De doelstelling van Fietsdorp is om de mensen aan het bewegen te krijgen. Op de fiets, al wandelend en daarbij laten genieten van de prachtige omgeving en natuur die we hier in Moergestel hebben natuurlijk. Van de hoeveelste keer doen jullie dit? Ja, dat is een goeie. Ik zelf doe het nu voor de 8e keer. Ik denk dat ze in totaal al een 20 keer gedaan hebben. Waarbij toen Guus Mone zijn rondjes fietste hier, dus een wereldrecordpoging deed, dat natuurlijk echt bovenuit sprong wat belangstelling betreft. Even iets over de programmering. Hebben jullie een nieuwe activiteit voor het komende weekend? We hebben nieuwe activiteiten. Ja, het is blijft wandelen en fietsen natuurlijk. Maar we hebben wel nieuwe routes die we gaan fietsen en wandelen. Even kijken, hebben we nog andere nieuwe activiteiten? Nee, wel activiteiten waar we nou de aandacht op willen vestigen. Vrijdagmorgen ook de SVM Bingo vanaf 10 uur. Maar vanaf 10 uur gaat Bieneke Balders ook een natuurwandeling en een les houden bij de Reuzenhoeven. Waar we het grootste aaneengesloten weidevogelgebied in Brabant gaan ontdekken. En doen ze dat wandelend of fietsend? Nee, dat doen ze wandelend. Ze worden netjes opgehaald op school met de huifkarren. Gaan ze naar de Reuzenhoeven, een wandeling maken, onderweg een lunch. En dan op tijd weer terug bij de Reuzenhoeven om daar dan weer naar huis te gaan. Of naar school te gaan. Een ander onderdeel is de retro-tour. Hè? Maar daar kunnen we denk ik best wat vragen aan mensen die achter ons staan. Ja, de retro-tour dat is helemaal een ding van Bart Rompenaars natuurlijk. Die heeft over ja, internationale contacten wat retro-renners betreft. Ja, en Bart die kan daar eigenlijk het beste alles over vertellen. Bart, we hadden het net over de retro-tour. En ik denk dat jij de aangewezen persoon bent om daar iets meer over te vertellen. Ja, dat kan wel, ja. Daar kan ik wel iets meer over vertellen. Wij doen dit jaar voor de 8e keer. Het is eigenlijk een toertocht. Het is niet zozeer een race. We gaan twee rondjes rijden. Ja, waar zou ik daar veel meer van zeggen? Het is... praat over twee rondjes. Kunnen die aanduiden? Waar gaat er naartoe? Wij gaan eerst richting zeg maar heel Varenbeek. En de tweede gaan we richting Oorschot. Aantal deelnemers, loopt dat een beetje gelijk zo door de loop van de jaren heen? Ja, het wordt niet minder eigenlijk. Ruud, het verschil tussen een retrofiets en een gewone oude fiets, kun je dat uitleggen? Nou, het zijn natuurlijk allebei oude fietsen, maar het mooie van een retrofiets is dat je laat zien, mensen die eraan gewerkt hebben, in welk tijdsbeeld het die is geplaatst. En dat ze meteen kunnen zeggen, hey, qua onderdelen, qua stijl, qua bouw, qua kleur, geeft je exact die periode weer waar het ooit is. Eigenlijk is in gemaakt. En dat kan 20 jaar, 40, 60, 70 jaar geleden zijn. Misschien wel meer zelfs. Ja, dat was net mijn vraag. Van uit welke periode stammen jullie fietsen over het algemeen? De meeste bij ons zitten allemaal zo rond de jaren 70, 80. Daar zitten de meeste fietsen. Sommige eerder, soms zelfs heel veel eerder. Begin 1900. Die rijden er ook een paar mee. En dat geeft wel, wat Bart straks ook aan, het gemêleerde gezelschap. Daar zit jong en oud bij. Heel veel jeugd komen er ook tegenwoordig op af. Het zijn niet alleen maar oude mannen, net als wij. Maar er zit gelukkig ook heel veel jeugd in die dit ook steeds meer aan begint te spreken. Die zegt, hey, die oude kledij, die oude fietsen, dat straalt wel iets uit. Heeft wel iets meer als tegenwoordig het plastic en het wat er allemaal rondrijdt en het elektra en dat soort dingen. Dus dat is retro. Jullie fietsen zijn niet alleen retro, maar ik heb begrepen dat jullie ook gekleed zijn in retro kleding. Het zijn inderdaad oude wollen truien, oude wollen kleding van... Zelfde leeftijd, vaak met gaten erin, vaak al of niet gerestaureerd zelfs. Ook de kleding, om toch een beetje die sfeer vast te houden. Er zit wel een neiging in tegenwoordig dat heel veel mensen een beetje overschakelen naar zelfs klikpedalen. Wat eigenlijk niet kan, voor de veiligheid, pothelmen voor de veiligheid. Maar eigenlijk moet het zo. Dus echt nog met helmen waar paardenhaar in zit en wollen truien en dat soort dingen. Dus dat is echt het gevoel van ik stap op een fiets van 50, 60, 70 jaar geleden. En ik zit dan ook in die kleding. Dus dan worden we inderdaad één met het materiaal. Andere vraag. Doen jullie dit ook wel eens in clubverband? Of is dit een los zootje bij elkaar, om het zo maar te zeggen? Dat is net het mooie. Wat Bart eigenlijk hier op mijn gasten doet. Het is eigenlijk heel vrijblijvend. Er zit helemaal geen restrictie, helemaal geen verplichting aan. We worden gewoon op Facebook een organisatie. Hij organiseert het. En er komen mensen op af die eigenlijk lekker net als Bob hier zo gewoon een ritje mee willen rijden.
Helemaal vrijblijvend, lekker de natuur genieten, lekker met oude fietsen. Lekker praten over het materiaal natuurlijk, maar dat is nooit het liefste wat we doen. Maar natuurlijk ook het fietsen en dat is genieten. Bob, jij staat nou voor die fiets. Kun je mij een klein beetje uitleggen wat er nou zo retro is aan jouw fiets? Ja, natuurlijk. Sowieso zijn alle fietsen die wij rijden zijn stalen fietsen, gemaakt van stalen buizen. Dus geen aluminium of carbon, dat kan natuurlijk niet. Zeker die tijd niet. Alles is nog mechanisch, zeg maar. Dus, de commandeurs zijn op de buis en niet op de hendels in op de stuur, wat bij de nieuwe fietsen ziet. Eigenlijk alles wat is nog mogelijk gemaakt, vaak met de hand zelfs nog. Dus met de techniek van destijds. Ja. En het mooie is dat die fietsen waar we mee rijden, over het allemaal ook fietsen zijn waar vroeger mee gekoerst werd. Dus ook wedstrijden mee werden gereden. Dus dat is wel, wel bijzonder. Ik zie Wachtmans op jouw fiets staan. Ja. Is hij uit de tijd van Wachtmans? Ja, Wachtmans had destijds een eigen wielerploeg en die was een directeur bij Union en die wou graag een eigen fiets hebben in zijn ploeg. En heeft toen bij een ex-ploegmaat, Johnny Motta, heeft die Frings besteld uit Italië en die werden met Union beplakt en er zijn een aantal fietsen die dus Wachtmans dragen. Dat klopt, ja. Zo praat het met jullie. Heb ik gemerkt dat die retro-rijders een hele bijzondere nauwe band met elkaar hebben. Waar gaat het bij jullie eigenlijk nou precies om? Nou, voor mij gaat het eigenlijk helemaal nergens om, maar het is gewoon een heel gezellig clubje. Ja, ik moet zeggen, ik vind het fietsen met een clubje leuk omdat we ook over wielrennen praten, waar we allemaal toch wel warm hart toe dragen. En natuurlijk mijmeren over vervlogen tijden van vroeger, hè? De oude koersen die we natuurlijk allemaal wel kennen van vroeger. En het mooie ervan is dat we organiseren door heel Nederland, dus je komt in streken waar je eigenlijk nooit geweest bent. Lekker rondfietsen, lekker pintje pakken, lekker praten over mooie vervlogen tijden. Dus mooier kunnen we het niet maken. En dit is echt super, echt super. Heel bijzonder is ook de tocht voor mensen met een beperking. Die is weer helemaal nieuw. Het is een vrij forse tocht, maar hij is zo geconstrueerd dat je op verschillende plekken uit kunt stappen of in kunt stappen. En onderweg is voldoende verzorging van eten, drinken, lunchen. Je kunt overal terecht. De fiets opladen kan zomaar. Daar verwacht ik heel veel van. Ik heb begrepen dat jullie met alle activiteiten van Fietsdorp ook een goed doel voor ogen hebben. Vertel eens. Ja, dat hebben we elk jaar. Hebben we een goed doel. En dit jaar zijn de Zappers uit Moergestel. En de Zappers, dat staat voor de zwerfafvalpakkers. Dus mensen die het zwerfafval langs de fiets en wegen en wandelpaden. En die dat elke dag opruimen voor ons.